is weer vrede met je, maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind Live. Leuk dat je bij bent. Radio, televisie, internet op welke manier. Je kunt het al je volgen, of via de herhaling, of YouTube, of wat dan ook. In ieder geval, mensen, we er weer een mooi feestje van. Een heel soort fantastische muzikanten hier uit alle windstreken weer. Maar weer wel aardig. Weer super. Kijk even op het parkeerterrein. Want we doen straks dan wordt mij een soort van barrelrace. 2 dames, die zullen onderwijs reizen met volgens mij een redelijk groot wrak. Maar goed, ik moest even naar het parkeerterrein om die auto in te bezinnen. Toen kom ik een mevrouwtje in. En die komt mij een pak papier op me aan. Nou ja, en die zei, ik had wat leuks. Mevrouw, wat is je naam? Ik heet Garda Meerdink. En als echt de Fries vraag ik je dan, waar kom je hem bij? Ik kom van het eiland van Skimmersberg. En je mag wat leuks. En we hebben wat leuks. Ja, we hebben in mei gaan we blij op de boerderij. En ik ga een atelier op het Stroom, atelier Schier. En dat bestaat 30 jaar. En ik dacht, nou, hoe moet ik dat nou weer even vieren? Ja. En ik ben hartstikke grutsk op de zo'n boeren van het eiland. Dat die een beetje willen verrooien. Wat betreft gangbare landbouw naar... Biologische, ecologisch. Nou, het heet biologisch divers hoor, dat is een moeilijk woord. Maar wij noemen ons festival niet zo. Wij hebben een eco-positief festival. Echt waar, ja. Dus dat is het eerste eco-positieve festival. En Even één stip op de horizon wil ik hier niet horen hoor. nee, maar ik ga... Zo klaar mee. Oh, dat doen we dan net. Maar ik ben geboren op boerderij De Branding. Ja. Dat is mijn geboorteplak dus. En ik neem het een beetje een oude om mijn paak en Beppe. Want mijn broer die er wennet, die Piet. En mijn paak heet Pieter. En Beppe Goortske. En ik heet Garda. Ah, leuk. Maar zij is een beetje. Wanneer? Hoe laat? Wat gaat er gebeuren? ja, Je maakt reclame, meidje. Schaamteloos. In mei ben je hartstikke welkom. In je maaien. Ja, in mei. Van Jelwe, Alwen Oa tot Alwoer is er koffie met gebak. Hartstikke lekker. Ik kan skwansen, want ik kan zakken tiramisu meidje. En dan hebben we eventueel lezingen van Theo Mulder. Die is wel bekend, denk ik. En van Marliese Vroom. Die doet hier een festival B gaat ze opzetten. Dat is echt voor nou, ook fantastisch goed voor de wereld. Want wij willen gewoon zorg hebben voor een goede bodem. We noemen het de waarde van de aarde. En ik begeleid schoolreisjes. Schone Zee doe je mee, heb ik gedaan. En 2 jaar, met culturele hoofdstad ook. En nu hebben we het nieuwe, de waarde van de aarde. En dat opent onze burgemeester Ineke van Gent. Leuk. Nou, dat is het. 1 mei. 1 mei. Net stenen maar erheen. Ben jij erbij? Dat zit Ik mag even naar mijn agenda zien. Ben jij erbij? Ik ben thuis de baas ik al net en hier ik net. Dus ik zal zien, maar dit is hartstikke leuk. Nou, Schiermel zegt dus in je maaien. Is er een site of een Facebook, wat dan ook? www.atelierschier.com. Hartstikke mooi. Atelierschier.com. Dank u wel. Hey, jij ook. Nou, Succes. Dat zie je net verwachten, hè? Nee, je bent echt voor de studio is kort. Even een tip. Even, als je de collega's bent Hurt Work, dus die volg je dit natuurlijk net. Ga even naar de balie en dan kijk even mij hier van de redactie praten. Misschien kan je dan nog meer publiciteit. Top. Top. Dit gesprek had net plakvoen. Nee. Net via de... Zeker dan. Dank u wel. Succes. Ja, zo werkt dat hier. Noorderwind Live. Ja, een applaus, dames en heren. Hier maaien. Schiermel zeg. En ik ga naar de eerste live optreden. Praten hebben we al even lang genoeg hier, maar dit ben in ieder geval de Black Suspenders. Stel je jezelf even voor. Waar ben je hem? Ik ben Tunnes, ik ben de zanger en hier hebben we Elvira. Prachtige contrabas. Ja, zeker. En Alwet. Met je mooie gitaar. Ja. Welke is dit? Wat vrienden is dit? Dit is een guild-gitaar. Het had wat Gretsch-achtigs, maar het is het net, hè? Dat is het net, nee, maar wel hetzelfde idee. Dus ja. Lekker, man. En waar zit er achter de drums? Achter de drums zit Kees. Wat wil je meeste noemen? Dat wordt Golden Rockets. Live in Noorderwind, de Black Suspenders. From old Montana to Alabama, before but I travel again. You travel woman can keep a good man down. You tell the
just do me right at the sunniest Ireland, sure the part of me. From you calling for to rest my name, you're finding out you done lost your flame, and this golden rocket's gonna roll my blues away. Yeah, high's good engine running on time, baby I'm switching to another line, so honey never hang your signal out for me. I'm tired of running on the same old track, but I won't wait ticket and I won't be back, and this golden rocket's gonna roll my blues away. Yeah, from old Montana and Alabama, bit me all, but I travel again. You traveling woman can't keep a good man down. You down the coast, but you missed the place, so hit the road and be on your way. Gonna board a golden rocket and leave this town. Ze spelen aan ze nog meer de Black Suspenders. En heerlijk bandje hier uit Friesland. Wij. Ja, ik ken er niks door, maar ook op je Google kom ik steeds op hele aparte pagina's te landen. Hoe ken dat? Ja, het budget... Hij dat er om dieren doen. Het budget eigenlijk dus Zwarte Bertels, Ja. Galgen. Oh, vandaar. Ja, de ben ik oren Black Suspenders. Hè? Nou ja, goed dat. Goed zo. Hoe lang besteed je, man? Deze bezetting nog 2 hele jaar. Ja. Klinkt lekker, man. Ja. Beetje vanuit de muziek bij elkaar komen? Of kon je hem elkaar al? Nou, net echt, maar ja, we hebben een beetje dezelfde muziek smaken. En ja, die oude muziek, hier een 50 wat. En ja, dat is er bij ook kwam. Ja. Leuk, man. We praten straks verder en natuurlijk ik nog meer live nummers van hem hier, de Black Suspenders. Ik ben even Volkert, die komt kijk binnen. Hoi. Ah, goeie. Hoe is het met Ja, best. En met jij? Ja, best joh. Mooi. Drok als altijd. Ja, maar dat mag eigenlijk, hè. Beetje drukte, daar varen wij wel bij. Beetje minder raar, heb ik me van hem. Ja, want daar heeft hij in de schoft al net sleer op. Nee, ik moet jou dus normaal een column doen. Nee, dat kan ik... Ik zei, vliegend weekend, want ik kwam me zelf nooit te zien. Ik ben er net zo'n type voor, maar hoor op man. Ja, ging dat vorige weekend weer niet? Weer feest enthousiast. Oh, nou ja. Het was een leuke column. Ja, ik heb hem weer in mijn om. Ja. En deze keer gaat het over de veenhoop. Over die boten die daar net mee welkom binnen. Ja. Dus daar gaat hij over. Ik ben benieuwd. Mooi is de bezig, jongen. Goed. We praten straks nog over al die activiteiten die hij verder nog altijd doet. Volkert, altijd druk. We gaan even naar mijn volgende gast. Ik ga even achter de contrabas hoor. Het contrabassen duidelijk het wel. Etenhuis, mooi dat je er bent. Welkom. Eerst maar even je vriend. Wie heb je meegenomen? Rens van Dijk, contrabas. Jullie spelen altijd met z'n tweeën of in bandvorm met nog meer mensen erbij? Diverse bezettingen, ook wel eens met voltallige band, maar wij spelen wel vaak samen inderdaad. Ben je echt een Limburger? Want zo klinkt het een beetje. Ik ben Limburger, hij is een Brabander. Ja, en dat gaat Friesen en Groningers. Daar wil nog wel eens wat spanning tussen zitten. Hoe gaat dat tussen Brabanders en Limburgers? Ja, eigenlijk, Limbo's? eigenlijk alleen maar haat en nijd eigenlijk. Ja. Derde album is uit. Even kijken, dan moet ik het goed zeggen. The Battle of Everything. Nee, dat was de vorige. Oh, sorry. Heb ik de titel verkeerd? Deze heet The Secret Us. Verhaal van deze plaat. Het gaat over wie we diep van binnen stiekem zijn, zonder als je alles wegstrept wat men van je verwacht en et cetera. Dus ja, wie is stiekem ben jij eigenlijk en ik. De pure ik. Ja. Mooi. Gaan we straks over praten. Eerst graag een live nummer voor jullie. Welke gaan jullie doen? Lonesome Traveler. Etenhuis, live in Noorderwien. Looking back across oceans of time, slowly see your dreams evolving into mine. Eyes on the floor, staring at your shoes,
How I wish I could sing away your blues. And I said, cold, lonesome traveler, get yourself together. Through rain and stormy weather you go. I recognize your face. Remember what you do, 'cause you are me and I am you. My hand is reaching out, but it's only air I touch. I must admit I thought about you much. Through the phases of my life, you were always by my side, like a familiar stranger in the corner of my eye. Now I watch you from afar, thinking I once was the lost soul that you are. And I said, cold and lonesome traveler, get yourself together. Through rain and stormy weather you go. I recognize your face. Remember what you do, 'cause you are me and I am you. The inner turmoil, the outer silence. You have so much to learn, so many pages left to turn. So many bridges you still have to burn. Oh, I wish that I could comfort you, look you in the eye, and say someday, son, you will be alright. And I said, cold and lonesome traveler, get yourself together. Through rain, stormy weather you go. I recognize your face. Remember what you do, 'cause you are me and I am you. 'Cause you are me and I am you. You. Etenhuis en zijn muzikale maat Jowert te gast dus. En had alles te kijken. Dus mij album, ik zie de titel even verkeerd, The Secret Us. Opvolger van The Battle of Everything. Dit album heb je met B.J. Baartmans opgenomen. Die hebben we hier laatst nog te gast gehad. Geweldige singer-songwriter trouwens, ook uit het zuiden van het land. Was dit de eerste keer dat je met hem werkt of ken je hem al heel lang? Ik ken hem al heel lang. We hebben al, dit is de derde plaat die we samen hebben opgenomen. Dus, Waarom is hij voor jou de juiste keuze? Omdat hij gewoon een hele fijne man is om mee samen te werken. Een heel muzikale man. Dus hij, buiten het feit dat hij heel goed producties maakt, dan hij weet ook precies wat hij qua instrumenten kan doen om het mooi in te kleuren. En dat is gewoon een hele mooie match, vind ik zelf. Voor dit nieuwe album ben je natuurlijk gaan zitten, schrijven. Doe je dat alleen? Ja, dat doe ik alleen, ja. Maar de invulling qua partijen en dergelijke, als de basis van het liedje staat, dat doe ik wel met anderen. Leden van de band die dan zanglijntjes bedenken of een riffje of een motiefje. Maar de basis, de akoestische basis schrijf ik alleen. En het laatste, gebeurt dat pas in de studio als je bent aan het opnemen bent? Of gebeurt dat daarvoor al? We hebben wel wat dingen die we van tevoren hebben, zoals zangkoortjes en sommige motiefjes. Maar wij bewaren altijd nog wel iets dat we in de studio ook nog lekker creatief kunnen zijn. Dus. Ja, geweldig man. Zo'n plaat, hoe lang duurt dat voordat die klaar is? Ben je er heel lang mee bezig? Of ben je een twijfelaar in dat opzicht? Van het moet nog een beetje beter, nog een beetje bij, nog een beetje dit en dat? Of juist niet? Nee, ik ben wel vrij perfectionistisch. Ik denk dat het schrijfproces ongeveer een jaar heeft geduurd. Ja. En daarna het opnameproces nog een keer een half jaar. Dus ik denk dat de hele plaat er was, vanuit het niets was het toch wel 1,5 jaar. Dus dat met veel schrijven en schaven. Maar uiteindelijk is er een resultaat waar ik erg tevreden mee ben nog steeds.
Prachtige liedjes, dankjewel. Kom straks weer bij jullie. Ik ga namelijk weer naar de band die kleest. Je hebt me eerst even naar de bar, achter de bar om krijgt te wezen. Hij wil krijgt ontbouwen, Simon Fuik. Wat was je aan het opbouwen? Bezig, man. Wat ben je aan het doen, man? Ja, nee, ja, ik ben even een beetje de middag aan het voorbereiden. niet? Ja, mooi op tijd. Ja, dankjewel. Ja. Dankjewel, Willem. Dankjewel. Graag. Ik zie je stip op de horizon. Ja, oh. Nee, ik ga nu naar huis. Kom op, Ik jongen. kan het niet meer horen. Nee, snap ik. Oh, Maar verschrikkelijk. je zei het net, dan kan ik En- het en- laten om het toch één Ja, keer nee te joh, zeggen. we moeten een beetje met de knipoog, man. Ik bedoel, het woord focus ben ik ook al helemaal klaar mee. Ja, jij ook? Ah, nou, ik vond hun muziek wel mooi. Ja, Ja. goed zo. Wat zijn dit voor armbandjes? Ja, jongen, nee. Dit zijn armbandjes, die komen uit Utrecht. Ik heb gisteren de avond van de Vriendschap Tour afgesloten. Ja, het was laatste avond. Laatste avond, 22 januari, begonnen we in Sneek. Ja. Vlak daarvoor was ik hier ook. Ja. 8 keer door het hele land gereisd. Gisteravond afgesloten in Amsterdam. Geweldige avond. Echt geweldig. In Amsterdam-Noord. Mooie gasten, mooie muzikanten. Een paar weken geleden waren we in Utrecht. Avond van de Vriendschap is opdracht van het Leger des Heils. Bouwen we hem bij Boshart huiskamer om tot een theatertje. En daar vieren op het podium de vriendschap met verhalen, met muziek. Vooral met de mensen uit de buurt, uit die sfeer van het Leger des Heils. Maar op het podium echt vriendschapsverhalen, ook van buitenaf. Nou, en het mooie is, elke avond weer, jongen, echt waar. Ik ben overal geweest, hè. Sneek, Urk, Groningen, Zwolle, Utrecht, Rotterdam, Almelo en gisteren Amsterdam. Nou, mooi rijtje, dacht ik. Elke keer weer in die theatertjes gebeurt dan gewoon van alles en nog wat, omdat je over vriendschap begint. Weet je, dat roept, dat brengt heel veel teweeg. In Utrecht, daar zit ik dus nu even mee, kwam een paar dagen ervoor kwam een berichtje, een van ons, kleine Bianca, kende er niet en nu kennen we elkaar heel goed, zo gaat het met die dingen. Die had een week lang zitten haken en die had 60 armbandjes gehaakt. Leger des Heils, het is voor niets hele mooie dingen doen. En ze zeiden, zo mooi, want iedereen die dan na het eind van de avond van de vriendschap weggaat, die krijgt zo'n armbandje. Vriendschap moeten we uitdragen, is mooi, is belangrijk. Nou, geweldig, mooie avond gehad. Iedereen met zijn armbandje weg. En een week geleden ging de telefoon. Ja, met kleine Bianca. Ik heb er nog 60 gemaakt. Jeetje. Want jij gaat nog wel even door met die vriendschap. En toen ik dacht van, dan ga ik hier vandaag naartoe. We gaan hier over vriendschap praten vanmiddag. Ik dacht, als elke artiest die nu weggaat, gewoon dat vriendschapsbandje op Ik gaat stuur ze doen. allemaal langs de bar hier. Moet je doen. En publiek En dan ook. krijg je zo'n publiek ook, iedereen. Dames en heren, al je melden bij Simon van een vriendschapsbandje. In Frankrijk hebben ze het over gele hesjes en wij hebben het over de gehaakte armbandjes van de vriendschap. En droge Nooit worst. meer over die stip aan de horizon. En droge worst. En droge worst. Neem een hapje. Straks meer. Simon Fuik hier. Geweldig. Die hele tournee is een groot succes geworden. Daar praten we ook nog even door. Geven wij de band. De Black Suspenders. Welk noem ik hem door? We gaan nou een mooi country nummer doen uit 1953 van Webb Pierce. There Stands the Glass. Ik ben er helemaal voor. Live in Orwin. There stands the glass that believes all my pain, that will settle my brain. It's my first one today. There stands the glass that will hide all my tears, that will drown all my fears. Brother, I'm on my way. I'm wondering where you are tonight, and I'm wondering if you are all right. I wonder if you think of me in my misery. There stands the glass, fill it up to the brim, till my troubles grow dim. It's my first one today.
tonight, wondering if you are alright. I wonder if you think of me in my misery. There stands the glass, fill it up to the brim. Till my troubles grow dim. It's my first one today. De Black Suspenders. Mij, en dat vind ik heel stoer. Een hele stoere dame achter een mooie contrabas. Elvira, hoe lang hast deze al? Een jaartje of 4, denk ik. En daarvoor? Niks. Niks. Nee. Helemaal geen instrument? Gitaar. Gitaar. Ja. Want wanneer is dat begonnen? De gitaar, ik denk 20 jaar geleden. Ja. Zoiets. Ja. Ja. Dus dat wie wel de muzikale eerste liefde, wie de gitaar? Ja, ja. Of ja. toch de blokfluit van Leger is Kwallen? Daar ben ik wel begonnen, ja. Ja, wie niet, hè? Ja. Maar dan de gitaar. En waarom voor jou die Vlien van de ja, het is een prachtig instrument, dus in dat opzicht goed niks uit te lezen. Maar het is wel een opmerkelijke oerstap. Ja, het is, ik wilde eigenlijk altijd bas spelen. Lekker makkelijk, hè? Er is niet zoveel te doen. Maar de elektrische bas, dat vond ik me helemaal niks. Dus ik dacht, nou, ga contrabas. Maar dus hij is het makkelijk is, maar net mij, het is fretloos. Het is, je moet even oefenen, ja. Maar als je de basis kent, kom je een heel eind. Ja. Oké, hartstikke mooi, man. Het is leuk, hè, rockabilly. Dat ik altijd in smaak al wat west. Ja, we begonnen met Elvis. En van daaruit naar Hank Williams, Johnny Cash. Noem ze maar op. Uiteindelijk weer toch ooit eigenlijk al, ja? Toch? Ja? Ga je hem nog een nummer? Ja, zeker. We hebben een eigen nummer. Heb ik zelf schreeuwen. En die wil ik graag even doen. Hoe heet het? So I'll keep on drinking. Studio is yours. She don't want me anymore. So now I have to close the door. Good times and memories I leave behind. But darling, I can't get you off my mind. The bottle on the bar is waiting for me, and I'll drink until my thoughts will be free. You left me alone and blue. Now the booze will help me through, but I'll keep on drinking until I will forget you. Oliver. Is there another in your life? You're now another husband's wife. Goodbye, my darling, goodbye. I'll keep on drinking until I'm gonna die. Yes, the bottle on the bar is waiting for me, and I'll drink until my thoughts will be free. You left me alone and blue. Now the booze will help me through, but I'll keep on drinking until I will forget you. More than
En we gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren. Joert Noorderwien live dus. Straks meer over die Friendskips tournee. Die krijgt een vervolg via Simon Fuik. Dat zul hij straks zelf vertellen. Maar Elsen is even voort naar de wc. Ik ben Friendskip bandjes uitdelen. Die droegen wast. Neem vooral nog een stukje. Kunnen wij mooi even praten met Eten Huis. Ik ben blij dat hij er is. Want we huldigen de Veskes hier zeker regelmatig in dit programma. En hij maakt het hele mooie Veskes. Ik zei al, hij zit een beetje in die kring van B.J. Baartmans. Ben jij iemand die altijd on tour is en altijd speelt? Of heb jij bepaalde periodes dat je erop uittrekt? Ik speel eigenlijk wel altijd. Ja, maar de een die kiest ervoor om het beperkt te houden. En de ander zegt, geef mij het hele jaar maar één ding. Spelen. Ja, maar ik ben beroepsmuzikant, dus ik heb de optie niet om heel lang niet te spelen. Maar doe je het altijd solo voor jezelf of speel jij ook in bands? Ja, we spelen in dit geval ook in hele bandbezetting. Ik doe ook veel solo door het hele land. Dus ja, dat ligt een beetje aan de accommodatie en aan allerlei zaken ligt dat een beetje. Maar alles is mogelijk altijd bij ons. Maar speel je ook wel eens in andere bands mee? Of is het puur het eten-huis verhaal? Nee, ik doe ook wel. Ja, maar dat staat nog allemaal in kinderschoenen. Rens en ik hebben ook nog een project hiernaast waar we wat Ierse traditionals in doen. En ik ben nu net begonnen met een R.E.M. tribute band, maar dat zit nog in de kinderschoenen. Echte kinderschoenen. Ja. Oh, leuk man, hartstikke mooi. Even naar het album terug, want daar vertelde je het een en ander al over. The Secret Us. Opvallend, dit mooie artwork vond ik zelf. Wie heeft dit gemaakt? Dat is gemaakt door Someone, dat is een alias van Tessa Rose Jackson. Zelf ook muzikant, maar ook bezig met audiovisuele projecten. Dus, en is dit een bestaand werk of heeft ze dat speciaal voor jou gemaakt? Dit is speciaal voor ons gemaakt. Wauw. Ja. Gek man, goed. Welk nummer gaan jullie doen? We gaan nu spelen Little Bird. Kom ik zo bij je terug. De studio is helemaal voor jou. Eten Huis, live in Noorderwien. Don't stand too tall, it'll be an ugly fall, little bird, little bird. Keep your voice down low, they will tell you where to go, little bird, little bird. Keep your eyes on the floor, never ask for something more, keep your wings to your side. Never reaching for the sky. Eat, sleep, work and pray. Try to blend in with the gray little bird. Don't pull the covers up. Only walk in a straight line. Never wonder in your mind, little bird, little bird. They will mold and they will knit you right into a proper fit, little bird, little bird. Only speak when spoken to, the closely yet but others do. Move yourself through the streets to the rhythm of the beat. Don't stand in their line, shrink yourself to pocket size, little bird, so they can carry you around. Oh, you watch the grass grow from your window, so slow. Just sit and watch the weather change. Don't stand above the crowd too high. They will cut you down to size. Follow the outline path and rules. Do as they expect you to. Little bird, what you see ain't what you heard. Don't look up at the sky with lust. Little bird, your ambition is absurd. You're just a tiny little speck of dust. You watch the grass grow from your window,
slow. You sit and watch the weather change, change. You know, watch the grass grow from your window. So slow, you sit and watch the weather change. Straks nog een nummer en praat ik nog even met hem over het album The Secret As Eten Huis. We gaan namelijk weer naar de band, Black Suspenders. Maar even waarom blikken toch nog op het iPop Festival. We hadden er aan de weekend een Prodemarien. En toen weer het vier op mijn feestje, denk ik, of net, Regine? Nou ja, ik kwam er bij de deur, toen zei Pieter West Willem. Ja. Toen zei ik, nou wij zijn het toch? Afke en ik. Ja, dat is toch goed? Ja. Dus nee, maar dat was hartstikke te gek. En wat ik wel echt heel leuk vond. Want het is natuurlijk wel een festival wat al heel lang is. Het is bijna historisch erfgoed. Zoek ze. Nou ja, zeker. Maar omdat ik de Friese taal gebruikt wordt. Ja, precies. En dat vind ik wel heel bijzonder. Dat is dan gewoon alle soorten, verschillende soorten muziek, dat is dat dan echt in het Fries gaat. En wat ik heel leuk vond, ik kan de Sipke de Boertje. Dus die hebben we hier ook wel eens aan. Ja. Maar dan kom je eens afvallen. Maar nou, hij wie in eerste instantie wie dus hier een act voor de band iets en waar hij spelen dus. Nou, dat vond ik helemaal te gek en toen heb ik hem natuurlijk even gefilmd. Maar toen zei hij, nou, van die jongen dat ik precies hetzelfde weer, want ja, als zo je lam binnen, dan kun je dezelfde muziek hebben. Dus, maar nee, dat wil ik toch nog even benemen. Dat is iemand die had er al 12 keer steen, hè? En dat is op zich wel knap, hè, want de meest net elke keer de weer. Nee, dat is een strenge regel. En terecht, want het was hartstikke met steeds hetzelfde programma. Dat was net. Nee, precies, maar wat ik dan wel eens vlogger weer als Vadil hier, ik wie er al wel voor de tweede keer. Ja. Achter elkaar. Nou. Dus, maar ik wil eens zitten weer hartstikke de gek iPop. En Sipke is maar wat spannends bezig, maar dan maak ik net toe sissen. Dat is geheim. Dat verhaal. Ja. Dus, misschien komen we nog wel eens in het concertpodium. Zo zou maar kennen. De beste verdwalen met camera, drinken cola had je. Komt helemaal goed. Cheers. Ja, proost. Ik geef naar Black Suspenders. Die hier een soort huiskamervraag stelt van je mij nog 1 of 2 noemen ze het aan. We geven het aan. Ah, we kennen wat we doen. Jij het wel, hè? Ja. Hey, we hebben een plan voor dit hier. Ja, het is laatst wel voorbij, maar... Ja, nou ja, eigen nummer dus, waar we meer met doen. Ja, meer screwen, zelf screwen. Meer screwen en wat opnemen en zo. Het is zo mooi wijs even. Want ben je maar eens even in de studio in West? Helemaal studio opnames of niet? Nee, nog net. Dus daar we met doen, zeker. En we gaan nog wat mooie dingetjes staan, mooie optredens, festivaltjes. En Ierland weer, vorig jaar ook die in. Waar in Ierland speel je? In Enniscorthy, op een Rock and Food Festival. Hoe ben je daar te lonen kan? Ja, hoe eigenlijk? Via Johnny Cash fans en nou ja, zij is al wat kwam. En die zijn daar in Ierland, die man en vrouw dus, uit Friesland maar eens even helien. Ja. Geweldig. Wat gewoon. En ben je daar van hier optreden of doen je daar meerdere? Nee, we doen daar dan een festival en dan spelen we gewoon 4 dagen. Ja, kijk dat is leuk. Wanneer is het? Begin augustus, ja. Oh, mooie tijd, man. Ja, whiskytje erbij. Jazeker, mooi waar hoop ik. Ja, ik ga in die tijd naar Schotland en rijdt het toch. Ja. Dus, Ach ja. Je kinderen op stellen. Goed jongen, 2 nummers. Welke game het nou even So Doggone Lonesome. Oké, te gek man. Hey, is het gewoon Black Suspenders of is het de Black Suspenders? Black Suspenders. Ik zal de inslikken bij deze. Live in Noorderwien! I do my best to hide this low down feeling. I try to make believe there's nothing wrong, but they're always asking me about you, darling, and it hurts me so to tell them that you're gone. They ask me, I guess I'd be denying that I've been unhappy all alone, but if they hurt my heart, they'd hear it crying. Where's my darling when she's coming home? I ask myself a million times what's right for me to do, to try to lose my blues alone or hang around for you. I'd make it pretty good until the moon comes shining through. Then I'll get so doggone lonesome. Oh, Albert! Till
Lekker hoor. En dan hebben we nou even een van Sid King en de Five Strings. En dat nummer heet Zack Dragon Fall. Too stiff to flip, too boot to flop, die if I had to fly. I tell my friends that I can't roll no more. I tell my friends that I can't roll no more. My wheels are flat, my bearings kind of wore. Well, I like to be able to give these cats a try. Oh, I like to be able to give these cats a try. But I just have to flip, to move to flop, and I die if I had to fly. I just had Dragon Ball, can't have no fun at all. I just had Dragon Ball, can't have no fun at all. Oh, I'm so tired, I never have a ball. All right. Well, I used to dance the whole night long, it's true. I used to dance the whole night long, it's true. I can't deny the things I used to do. Oh, and I can rock to save my doggone soul. Oh, I can rock to save my doggone soul. 'Cause I'm just have to flip, chip boop to flop, and I die by fly. I just sat Dragon Ball, can't have no fun at all. I just sat Dragon Ball, can't have no fun at all. Oh, I'm so tired, I never have a ball. Oh. Yeah, I sat Dragon Ball, can't have no fun at all. I just sat Dragon Ball, can't have no fun at all. Oh, I'm so tired, I never have a ball. But I just have to flip, chip boop to flop, and I die if I had to fly. Hey, whoa. Dennis Laurens, Kees van der Leij, Albert Visser, Elvira van Poel, Gers Mesje Fjouweren, dus Black Suspenders. Wat mij onbelangrijk tot de volgende keer. Succes met het screwen van noemers, succes met eventueel het studiowerk. En dan tref ik je hem graag nog wel eens in deze studio. Ja, wie ik. Ja, hartstikke leuk en we komen graag weer erom. Dus, Dank u wel, Olaf. Ja, hartstikke mooi. Applaus voor de geweldige band. Ja! Handtekeningen en oren. Ik heb een eten huis. Mensen beiden doen het dus. Vaak met de band op paard. Al die projecten. Even, wat heb jij op je schoen te zitten? Is deze speciaal voor je schoen gemaakt of zo? Nee, dat is gewoon een tamboerijntje. Ja, maar is dit een speciale schoentamboerijn? Ja, Zo lijkt het een beetje. Laat eens horen. Ja, ik vond hem wel leuk. Of heb je dat zelf uitgevonden? Ja, het is alleen bij 's nachts het huis binnensluipen niet heel handig. Nee, dus- Ja, nou goed. Daar kunnen we het nog wel eens over hebben. Je album is uit. We veel promo, veel dingen eromheen. Ja, dat is allemaal ook al in het eind van vorig jaar ook al veel geweest. Maar ja, het houdt ons bezig. Maar heb je er nog een soort tour omheen? Ja, die is momenteel ook nog aan de gang. En die gaat nog door tot eind van de zomer eigenlijk. Alleen Nederland? Tot nu toe wel, maar ik probeer ook nog wat dingen in Engeland. Wij zijn namelijk deze maand in Engeland uitgekomen, ook fysiek. Dus ik probeer nog een paar gigs ook in Engeland te doen. Nou, ik vind het een prachtig album. Mooie liedjes. Mooi dat je er bent. Ja, hou maar op. Daar gaan we het nu niet over hebben. The Secret Arts. Welk nummer ga je helaas alweer als laatste doen? We gaan ook afsluiten met de afsluiter van de plaat, The Rivers Flow. Live in Noordwijk. We're not that different, you and I. Lost under a changing tide. Here's a little that I know. Gotta let this river flow. Let the river flow. Did we cross from time to time? See yourself in a different light.
There will be storms you can't control. Let the river be in charge of all, in charge of all. On and on, the river takes me on. It twists and turns, indifferent to my yearn. Oh, the river takes me home. The rivers flow. I've waited for the longest time for someone like you by my side. All this time I did not know how to be a part of the river's flow, of the river's flow. It requires from time to time see yourself in a different light. There will be storms you can't control. Let the river be in charge of all, in charge of all. On and on, the river takes me on. It twists and turns, indifferent to my ear. Oh, the river takes me home. Oh, it twists and turns, indifferent to my ear. Oh, the river takes me home. Ah, the rivers flow. Oh, ah, the rivers flow. Oh, it comes as it comes, it goes as it goes, it streams as it streams, it flows as it flows, it turns as it turns, it forms and it makes, it does as it does, it gives and it takes, it comes as it comes, it goes as it goes, it streams as it streams, it flows as it flows, it turns as it turns, it forms and it makes, it does as it does, it gives and it takes. Because of all its twists and turns, from this river we will learn. Life has taught me what I know. Be a part of the river's flow, of the river's flow. Mooi, dank jullie wel. Beide, zeg ik er maar even bij. The Secret As is uit. Hij is een per maand uit. Ja, maar ja, dit soort planningen gaan meestal redelijk ver vooruit. Maar altijd welkom met mooie liedjes, want dat zijn het zeker. Prachtig mooi album uit. Dit is fysiek, maar hij is gewoon digitaal ook wel te krijgen. Neem ik aan. Spotify, alles. Ja, alle digitale netwerken, kanalen is hier te krijgen. Ja. Genoeg projecten, begrijp ik wel. Van alles van plan, begrijp ik ook vanuit jouw mond een beetje met band en andere dingen. Ja, inderdaad. We blijven bezig. Hou ik je aan. Dankjewel voor de komst. Nogmaals, het klinkt een keer Ethan Huis, dames en heren, hebben jullie te gast. Jammer applaus! Even zien, we gaan nog even een keer nemen naar Simon Fuik daar, want die is als een soort gorilla door de studio ging met zijn bandjes. Je hebt zoveel publiek, zoveel mooie artiesten, man. Die moeten allemaal dat bandje hebben. Ja, die jongen, dat zijn we natuurlijk nog. Hè? Ja, maar ze wilden hem na de muziek. Ja, Dus ik heb even netjes gewacht. Zo, ja. Ja. We doen het in blokjes van een beetje die hele Vroonskips tournee, want het was eigenlijk al vanaf het begin een groot succes met culturele jaren in Hardelingen.
Heb jij op een groot podium daar Hartje Hardelingen met de visserijdagen was het? Of met Eerste zondag van augustus, afgelopen jaar, groot feest, groot podium. En dat was succes, hè? Ja, dat was geweldig. Kijk, dat was de avond van vriendschap overdag en in het groot. Ook weer verhalen en muziek over vriendschap. Ik zeg altijd, het gaat niet alleen over de persoonlijke waarde, maar vooral ook over de maatschappelijke waarde van vriendschap. Want vriendschap brengt heel veel in de maatschappij teweeg. Je helpt elkaar in de ellende, maar je hebt het ook mooi met elkaar. Sterker nog, ik ben eigenlijk criminoloog, misdaadjournalist, weet je. En ik zeg ook altijd, vriendschap maakt zelfs de samenleving veiliger. En dan kijken mensen me af en toe aan van, waar heeft hij het over? Nou, dat gaat nu te ver om dat uit te leggen, maar het is gewoon zo. Als je met elkaar vriendschap sluit, als je met elkaar leeft vanuit een vriendschappelijke houding, voorkom je verschrikkelijk veel ellende. Dus dat is wel een beetje mijn drive. Dat is ook een verhaal achter die bandjes. Komt er vervolg op, gaan we straks over praten. Heel kort nog even, want dat is natuurlijk wel nieuwsgierig. Wat was voor jou de aanleiding om hiermee het land in te trekken? Om hier iets omheen te bouwen als een avond. Hè? Dat heb je meerdere keer gedaan van de vriendschap. Armbandjes, posters, muzikanten erbij. Waarom? Nou ja, de belangrijkste reden is eigenlijk toch wel wat ik net heb genoemd, Willem. Weet je, dat is echt mijn intrinsieke missie. Ik noem het echt een missie. Om duidelijk te maken dat je door middel van vriendschap... Vriendschap is echt iets wat je kunt verspreiden, wat je kan delen. In deze tijd hebben we dat meer dan ooit nodig. Ik sluit elke avond van de vriendschap ook af met een gedicht. Dat heet Meer, Meer, Meer. Omdat ik vind dat we meer vriendschap moeten zaaien. Geen vijandschap, geen haat, maar vriendschap, vriendschap, vriendschap. En je merkt ook op elke avond van de vriendschap, ook nu, toch weer voel ik dat ook wel, weet je. Het is ook iets, mensen snappen wat vriendschap is. En mensen snappen ook heel snel dat je met elkaar samen sterkt. Ze zeggen wel eens, als je vrienden met je buren bent, dan ben je samen bijvoorbeeld ook alweer gelijk wat veiliger. En als er iets gebeurt met de ander, dan sta je ervoor klaar. In Rotterdam had ik de moeder van Nienke Kleijs, de Schiedammer Parkmoord, die ik goed ken vanuit mijn werk. Vanuit mijn oude werk zou ik bijna zeggen, want ik wil het liefst alleen nog een vriendschap doen. Die gruwelijke moord werd gepleegd, dat meisje werd vermoord. En een paar dagen later ging de bel. Gewone oude vrienden durfden niet aan te bellen. Dat verlies je heel vaak onder bizarre omstandigheden, moeilijke omstandigheden. De bel ging en stonden de buren. Zeg het maar als je je kunnen helpen. En dat zijn nu uiteindelijk bleken dat hun allerbeste vrienden te zijn. Die hebben de andere kinderen doorheen gesleept, hun. Dus het begint heel klein. Vriendschap is jij en ik. Maar jij en ik, jij en een ander, ik met een ander, zijn we nu maar zo weer met z'n vieren. En als je daar een heel mooi net in opbouwt in de maatschappij, daar wordt echt iedereen beter van. Hou vol. Straks. Nijtwaan, gaan we daar verder op praten. Hij is de hele middag nog te gast. Maar nou eerst, het Nijs. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend van de door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oerel van het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwien live. Als ze mij prachtig mooie muzikale optredens hier, dat ken haast net oors. We praten ook nog met Simon Fuik natuurlijk, komt voor jou roeren, hoe zijn Frunskips tournee. En Volkert, hij doekt ze nou en dan eens op. Ik had hem zijn kommer als de inspiratie haast. En oors doekt de kroeg maar in, zo simpel uit het. Nou, hij er weer, want als de inspiratie haast meestal wel een mooie column voor u zit, Dwaan. En dat was weer een mooie column voor u skrunnen, hè? Ja, ik heb weer van die kleren. Ja. Zeker beginnen? Ik vertel helemaal niks verder. Het is voor jou. Maar ik de microfoon, ben ik microfoon standaard of net? Ja, dat is misschien wel handig. Goed zo. Ja, dan kan ik mooi dat papiertjes er wat bijpakken. Goed zo. Dames en heren, de column van Volkert. Allerhande waars die kwam de organisatie van het Veenhoopfestival met de mededeling dat dit hier ponton en feestboten langer dan 12 meter net meer welkom binnen. En dat berucht sloeg in als een bom. Op Facebook van de omroep en Woordnet die dat nijsberucht deelden, kwam een dikke 400 reacties. Ik heb ze alle gelezen en inderdaad dus oeren en oeren dwaande weg voor een column voor 3 minuten. Wat ik eigenlijk net voor Noorderwien oer heb. Het is ongelooflijk. Maar goed, mijn conclusie uit die reacties is dat er geen ien is die dit besluit snapt. De boten en feestpotons zouden voor de oorlijst zwargen. En die boten zouden samen vol zitten kunnen met hersenloze biersoepers. Die een te soort lawaai skoppen en net verantwoordelijk binnen.
De organisatie heeft dus liever geen feestboot intacht op de Veenhoop dit jaar. En ook de gemeente Smellingeloon staat achter de organisatie. En ze hebben ons in beiden dit besluit genomen, zei de organisatie van het festival. Maar zij snappen net, denk ik, wat de ware identiteit is van het Veenhoopfestival. En dat is nou juist waar het om draait. Het is voor echte Frieske jongeren. Dat binnen jongens en famkes die net op vakantie gaan, mooi en vleentug naar Salau. En daar een vermogen uitjouwen om speciale drankjes, naar grote dancefeesten gaan waar bekende DJ's draaien. En moans degelijk uitkateren op een strand onder de Spaanse zinnen on een soort van tropische zee. Nee, dit binnen Frieske jongeren dat na een ier hutwerkje als een ier blokken op squallen vakantie vieren op de Veenhoop. Het weekend dat alles mooi. Dat mooi zelfs bouwde boot, feestketen werd ze een soort werk inzet hè, en naar het terrein varen. Maar de Frieske zwembroek en de scariontiezoon mooi stampen op de muziek van de hoenekop. Maar bier gooien, om even wat aan te kwollen in de warme tenten. De shirts van een koor lief squorren, die om een koor knoopje en touwtjes springen. Mekaar mijn merkstiften van ski op onderkliedje om te kennen. Een frisse doek nemen in het grietmansrak en hoe thuis wanneer het wijn is in de tinten, een skompartij houden, dan wat muziek draaien, een biertje nemen op het dakterras, de kater versoepen, oren campinggasten grutsk welkomjitten op het mooie zelfsbouwde op het Veenhoopfestival maat maken skip, waar de sfeer optimaal is en ze van het vrije leven genieten. En deze jongeren libet harren lekker een weekend uit in het mooie Friesland, maar een eigen betochte traditie. En Willem, dat vindt nergens. En dat is in mijn beleving uniek. En ik hoop je voor al die jongeren dat er een middenwaai is, zodat ze dags harrenfeest waarom hebben. En dan net maar een polyester bootje van Oordelmeter richting de Veenhoop varen. Ontreun toch een fluistermotor. Op het jen naar de tint rennen. Fluisterend bier bestellen. Voor alle voeren op bij het gingen. Intentie van de action sliepen en dreamen oer verantwoordelijkheid nemen. Maar dan mag ik eerlijk bekennen, ik ben al nooit op het Veenhoopfestival geweest. Simpelweg omdat ik geen oud shirt, Frieske zwembroek en scarionties heb. Dus waar ben ik om meer oer te oordelen? Maar Willem, wat ik al even net van Noorderwien hoor heb. Ja. Hey. Dankjewel, Volkert. We praten straks nog even met Piep vol. De man had altijd verhaal en Sonona komt hier met een prachtige column, in dit geval de Zoer de Veenhoop. Ik ging naar een dame, die stuurde mij een mail en die zei, nou, ik ben Nadua, ik kom uit Balk, ik heb wel aan spelen op een ukulele. En ik word bij die in Noorderwien wel een paar nummers live doen. Nou, bij deze, uitgenodigd. Ja, heel leuk. Daar zit je zomaar. Ja. Hoe lang spelst u al ukulele? Dat is een hele moeilijke vraag. Dat weet ik, dat moet ik even... Al heel lang dus? Nee. Ja, ik denk iets van 4-5 jaar of zo. Jeetje. Nou, dat vind ik behoorlijk lang. Oké. Ja. En hoe zo bij de ukulele gekomen? Ja, dat is wel grappig. Ik had samen met een vriendinnetje, ging op scoutingkamp. En degene die ons les zou gaan geven, dat was een beetje een gekke jongen. Dus we dachten, het is grappig om een ukulele aan hem te geven. Ja. En dan kan hij dat kamp, kan hij dat leren en dat is leuk. Nou, kwam dat ding natuurlijk te laat aan, tijdens het kamp. Ja. Toen had ik ook tegen die vriendin gezegd van, nou, je hoeft het niet meer mee te betalen. Ik hou hem zelf wel. Ja. En zo heb ik het geleerd. Op zo'n hele lelijke plastic, een hele slechte kwaliteit, weet je wel. Heeft mijn zusje, die heeft hem op een gegeven moment een keer gesloopt. En toen... Hij leeft niet meer. Nee, hij leeft niet meer, die eerste. Het was een hele mooie rode. En dit is de tweede of is er in de rij van ukuleles al meer gesneuveld? Dit is de tweede, ja. Ja. Die hou je keur. Hey, specifiek geluid. Het is Lietsma kriegel, zeggen wij wel eens in Friesland. Maar zo klinkt hij ook. Hè? Lekker kriegelen, maar op een goede manier bedoel ik. Ja, heel vrolijk ook. Ja. Ik wil wel wat horen van je. Ja, nou. Welke begin je mee? Ik begin met Riptide. Live in Noorderwien. I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. So all my friends are turning green. You're the musician's assistant in their dream. And I, ooh,
just been living on the higher shelf. And and they come and start later, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. I just wanna know if you're gonna stay. And I just gotta know. I can have it any other way. I swear she is destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen. 'Cause later, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Later, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Fantastisch. Ja, ik kreeg een mailtje van haar. En die krijg ik regelmatig. En dan pik ik er niet uit, want er zit nogal een wachtlijst hier voor het programma. Maar ik dacht, dit is wel hartstikke leuk om deze dames even uit te nodigen in Nadua. Blijft het ukulele? Of gaat er straks ook nog eens een uitstapje richting gitaar? Of banjo? Of wat dan ook? Of blijft dit het? Ik heb wel een gitaar, maar het enige wat ik daarop kan is Michel van den Hoek. Voor de rest, ja, ik weet niet. Dit is het gewoon. Die ukulele is wel gewoon echt mijn ding, ja. Past ook bij je stem wel wat dat betreft. Maar ben je er veel mee bezig? Jawel. Zit je altijd te... Nou ja, het wisselt een beetje. Soms dan ben ik heel veel ermee bezig en soms dan raak ik een maand niet aan. Dat verschilt heel erg. School, werk? Nee, ik werk nu, maar ik ga... Je gaat weer naar school? Ik ga me aanmelden voor de Academie voor Popcultuur in Leeuwarden. Ja, dus dan komt het ook goed van pas natuurlijk. Want dan wil je door met dit of wil je meer managementkant uit of creatief of vormgeving? Of zeg je echt, ik wil als singer-songwriter met de ukulele de wereld in? Nou, dat lijkt me heel tof, maar ik ben ook wel met andere creatieve dingen bezig. Dus, maar daar is daar alle ruimte voor. Je kan daar ook switchen en het klinkt als een hele toffe opleiding. Ja, dat is het ook. Ben je al aangenomen? Nog niet, nee, dat moet ik nog gaan doen. Oh. Dus, we gaan voor je lobbyen. Ja. Als jij voor ons speelt. Ja, dat is goed. Welke ga je doen? Oh, nog eentje meteen? Oh, ik ga nu een eigen nummer doen. Ja. Het heet Gister. Vanuit de studio. Nadua. Gisteren wakker in jouw bed en het voelde net als toen we liepen op het strand. Samen hand in hand als toen ik stiekem naar jou ging. Toen dat zeker niet mocht als iedere zondagochtend je ontbijt voor me kocht. Seks met je ex is niet slim, maar het is zo fijn. Alles komt erbij, liefde en haat en de pijn. En de passie is zo groot, want je was van mij. En dat is nu voorbij. Ik werd gisteren wakker in jouw huis en ik voelde me thuis. Deze plek was een vluchtoord voor de drukte en pijn. Hier stond jij voor me klaar met je ontplofte haar. Je bent een schat van een jongen, alleen niet voor mij. Seks met je ex is niet slim, maar het is zo fijn. Alles komt erbij, liefde en haat en de pijn. En de passie is zo groot, want je was van mij. En dat is nu voorbij. Onze tijd
Samen was een grote zooi. Nee, het was niet mooi. Zulke verschillende mensen. Nee, dat werkt toch nooit. Maar het was toch wel fijn om het eens te zijn. Om de tijd samen te stoppen. Maar het deed wel pijn. Seks met je ex is niet slim, maar het is zo fijn. Alles komt erbij, liefde en haat en de pijn. En de passie is zo groot, want je was van mij. En dat is nu voorbij. Ja, echt, dit was de laatste keer. Ik zweer, dit kan niet meer. Zo red ik onze eer. Het doet een beetje zeer. Misschien toch maar een keer. Als we dronken zijn een keer. Maar nuchter echt niet meer. En ik meen het echt dit keer. Seks met je ex is niet slim, maar het is zo fijn. Alles komt erbij, liefde en haat en de pijn. En de passie is zo groot, want je was van mij. En alles is voorbij. Ik ga er nooit in Sabliet jongen bij het nemen van X. Maar goed, ik wil een intrigerend verhaal. Gaan we niet doen. We gaan even rondblikken. Muzikaal op Vliende Week. Hier weer Berend Riemers maar hier. Eerst met de hele band. Maar zijn laatste noemen we met Lotte Broersma. Speelt er en treedt er een proto mee op. En de blikken we even waarom. We laten het even jaren met beelden van de vlog makken terug Regina. First met, it was a moment I won't forget. I was numb and my knees were weak. I could barely stand on my feet. We sat around and we had a great time. And I knew your heart would be mine. Felt so good, it felt so right. When I looked in your eyes, let's run away together. Being with you is wasting time. Let's share our love forever. I'm so happy that you're mine. Let's run away. I'll be a guide and a listening ear. I am there to dry your tears. I will try to make you laugh, 'cause it's your smile that takes my breath. You can always lean on me, and I will give you all that you need. And I know that you would do the same to me. Let's run away together. Not being with you is wasting time. Let's share our love forever. I'm so happy that you're mine. Let's run away. Every time I see you, I fall in love again and again. 2 times I wanna be with you. That's now and forever. And let's run away together. Not being with you is wasting time. Let's share our love forever. I'm so happy that you're mine. And let's run away together. Being with you is wasting time. And let's share our love forever. I'm so happy that you're mine.
Hey, ze Bernd Riemersma, vliegende weken in deze studio. Maar kijk, ze is Noordwin Live dus. Together met Lotte die hij hier op de tram. Elke week blikken we een beetje waarom. En dat je er beeld behouden kunt via internet of televisie. Hier in de vlog van Regina Schenken. En van de radio gewoon een lekker noemer. Was alles waarom Shannon kind dat via www.youtube.com/Noordwin, de Noordwin. En dan kun je lid van worden, abonnementen afsluiten, wat dat, maar dat kost je niks trouwens. En dan kun je alle live-opnames van Noordwin nog eens een keer waarom zien. Onder andere Nadwa, die dus met de ukulele haar radio- en televisiedebuut maakt, of ben je al eens eerder ergens? Nee, dit is mijn eerste officiële optreden. Gaat goed hoor. Dus, nou, dankjewel. Wij doen graag wat een jong talent. Jou wil graag een podium. Dus ik kan me voorstellen dat dit doodeng is, met camera's en radio. Ja, maar ook wel heel leuk. Ja, toch wel? Ja. Dit smaakt naar meer. Tuurlijk, ja. Is dat per ongeluk op je weg gekomen dat je je nu hebt opgegeven voor zo'n popacademie? Ik bedoel, dat moet allemaal nog, maar daar zit wel een besluit achter. Ik denk van, oké, dat is misschien mijn toekomst. Ja, er is een vriend van me die vertelde hierover. Want ik heb het laatste jaar op de middelbare school heb ik enorm de ruzie gemaakt met de schoolleiding. En toen dacht ik, nou weet je, dat studeren, dat vind ik maar niks. Nee. Dus ik ben al 3 jaar alleen maar aan het werk eigenlijk. Ja. En, maar nu vertelde een vriend van me hierover. En toen dacht ik, oh, dat klinkt wel leuk. Ja, ja. En toen ben ik eens gaan kijken. En het lijkt me inderdaad ook allemaal hartstikke leuk hoe het daar gaat. Maar je was een beetje zoekende van ja, wat wil ik nou eigenlijk? Ja. Okay. Ja. En dan kom je met de ukulele, ja. Ja, maar goed, daar kan je natuurlijk ook niet direct zo van... nou, ik solliciteer ergens en ik kan ukulele spelen voor de kost. Zo werkt het niet. Heb je nog steeds les? Nee. Okay. Nee. Gewoon zelf doen? Ja. Kun je überhaupt echte akkoorden spelen op een ukulele? Hoe werkt dat eigenlijk? Ja, het is gewoon hetzelfde als een gitaar, maar dan een geweldige kramp in je vingers? Nee. Ja, dat is oefenen. Ja, dat is oefenen. Oh ja, dat is je moet het veroefenen. Welk nummer ga je doen? Ik ga nog een cover doen, Havana. Oh, prachtig. Live in Noordwin, Nadwa. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, ooh, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners, Havana, ooh, na. Didn't walk out with how you doing. He said there's a lot of girls I can do it. I'm doing forever in a minute. And Papa says he's got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na, Havana, ooh na na. All of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, ooh na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Jeffrey just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no manners, damn. Bump on her bumper like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Begging on me, shawty craving on me, get to digging on me. She waited on me, shawty kicking on me, got to baking on me. This is history in the making on me. Point blank, clones range that be. If it costs $1 million, that's me. I was getting moolah, Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, ooh na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Nadwa, geweldig. Havana, moeilijk nummer, lijkt mij. Nou ja, ik heb hem natuurlijk wel uitgekozen omdat ik deze wel onder de knie heb, zeg maar. Maar zangtechnisch wel pittig. Lijkt mij, of niet? Nou, vind hem wel meevallen. Er zitten wel moeilijkere dingen die ik tegenkom, maar... Wat vind je ook moeilijker, zingen of ukulele spelen? Of is de combinatie misschien wel? Dus de combinatie is het moeilijkst, ja. Want er zijn wel eens nummers die kan ik niet met ukulele spelen, maar die kan ik wel los zingen. Dus dat is wel, Kom eens weer? Ja, tuurlijk. Okay. En wanneer weet je het met die popacademie?
Ik weet niet. Dan moet je heel veel voor regelen. Ik wens je veel succes. Tot de volgende keer, oké? Ja, bedankt. Dames en heren, Nado, yo! Vind ik zo knap. Dat was op haar leeftijd. Ik zou dat nooit door. Ja. Dus dat is echt wel een stukje respect. Ja, vind ik wel. Nou, lekkere vrolijke versjes. Nou, wat wil je nog meer? Ja. En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind live. Volkert, die zoer voort, maar ik denk, maar ga even heel even bloeien. Wat zijn ze? Ja, ik mag je nooit wel zonder te melden weg heen gaan. Nee, dan moet je die in de gaten horen. Ja, ik ben ik maar. Dus die zou onschuldig voor. Ja, maar ondertussen. Ondertussen? Nee, ondertussen ging ik aan naar de autocross. Nee! Ja, om 4 woorden. Patatje eten? Ja, beker erbij. Shandy? Shandy, ja. 0.0, radler. Ja. Nee, het is helemaal Koningsdag. Dus, ik neem... Vet door de whisky? Nee, dat lees ik net. Nee. Dat drinken ze niet op een veenhoopje, Willem. Nee, hè? Nee, dat is bier. Ja. Maar doe je welke autocross, joh? Blauw Huis. Daar hebben ze van een jong en moon de Kings Battle. Ja. En dat is toch echt altijd wel een autocross vol mooi spektakel. Ongeveer 80 stakkerrieders. Dus stakker Formule 1, nou, die hebben hier ook wel eens op het hiem van de omroep. En ze strijden voor grote prijzen. En dat is gewoon een grote Koningsdag spektakel. Dus het is hier echt gezellig. Maar ik in naar Blauwhuis. Hartstikke mooi, man. Dag. Hoi. Komst eens weg? Ja, 2 weken. Oké. En dan hek ik met naar je column. Hok die, jongen. Nou, best gedaan. Nee, net de volle soeper doe. Dankjewel, jongen. Volkert Wesseling, friend of the show. Met prachtige columns, mooi verhaal. Altijd druk. Met zijn theater natuurlijk. Met Herman van Veen en al die orenzaken. Ik ga naar mijn volgende gasten. Want Mary Veldkamp is een teacher flink. Maar de divas. Ga ik het door Anneke Dauma. En Lammy Bruins. En doe al waren ze begeleid terug Anis. En dan maak ik het even goed zeggen. Latu Melissa. Oké, goed, dankjewel. En toen hebben we al praat van kom eens weg. Nou, dat doet bij Noorderwind door het altijd even. Er zit een soort vertraging in. Mary Veldkamp, maar eindelijk zijn jullie met z'n tweetjes hier. Welkom. Ja, dankjewel. Spelen jullie vaak met z'n tweeën of is dit zo nu en anders en incidenteel? Nee, wij kennen elkaar al 35 jaar. Lang, hè? Ja, heel lang. We zijn ook al behoorlijk op leeftijd, hè? Dat gaan wij niet benoemen nu. Nou, dat mag best. Jong van geest, toch? Ja, dat wel. Ja. Nee, maar Anis en ik die kwamen voor het eerst bij elkaar in de Assen Swinging Age. We komen uit Assen en dan hadden we lekkere bands. En dan waren wij, ik was de zangeres en Anis was voor het eerst op gitaar. En ik voor het eerst als zang. En zo ontmoeten we elkaar. Dus verder in allerlei formaties hebben we gespeeld. In het Embraceable Quintet, in het All Seasons Quartet, het Quintet Mary Veldkamp, nou noem maar op. Zo. Muzikale maatjes. Ja, dat was gewoon... Kun je het gewoon een muzikale vriendschap noemen? Ja, maar ja, dat kan ik wel. Ik durf bijna niet veel te zeggen. We gaan straks verder praten. Je zit een beetje in de jazzhoek, toch? Ja. Vind ik mooi, hoor. Vandaag in de jazzhoek. Ja, jullie zijn wat breder georiënteerd wat dat betreft. Hè? We doen van alles, hè. Maar dit is onze specialiteit, vind ik. Jullie zien er prachtig uit. Voor de mensen die er alleen bij de radio horen, echt mooi onkleid. Prachtig mooi groen jasje, glitter. Ik wil jullie vragen om het eerste nummer te gaan doen. Hoe heet dat? Het is Softly as in the Morning Sunrise. Ja. Kijk aan. Softly as in the morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day. While we're flaming with all the glow of sunrise, a burning kiss is stealing to fold it all betray. For the passions that thrill love and lift you high to heaven
are the passions that kill love and lift you fall to hell. So end this story softly as in the evening sun sets, the light that gives you glory, take it all away. Jump up to ba-dum, do you do book you be-da-ba-dee-ba-boy, dee-dum-bum-boy, ba-dum, do-do-do-do-do, ba-dum-ba-do-boy, shabba-be-dum-dum-dum-dum-dee-dum-doo-doo-doo, shabba-ba-dee-ba-boy, do-do-bum-boy, I'll take it all away. For the passions that thrill off and lift you high to heaven are the passions that kill off and let you fall to hell. So end this story. I'll take it all away. Softly as in the morning sunrise, the light that gives you glory into a newborn day. Wow, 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 flaming with all the glow of sunrise, a burning kiss is stealing into a newborn day. For the passions that thrill off and lift you high to heaven are the passions that kill off and let you fall to hell. So end this story. I'll take it all away. We'll take it all away. We'll take it all away. Fantastisch. Mary Veldkamp en Anish Latu-Malissa. Straks doen ze nog 2 nummers hier en praten we natuurlijk even een piepvol. Francesco zal aan zich nog spelen. We praten nog over het Frunskips hier misschien wel, zal maar wat meenemen. In ieder geval over de tournee van Simon Fuik. Maar eerst even een overhaal, want ik kreeg een mail, kijk wel vaker. En sommigen pik ik er dan uit. Hey Willem, bericht maar even in het Nederlands, waardoor het te lang. Wij zijn 2 meiden van 47 uit Sum en Arem. En we doen 4 van 12 maai en mei onder rammelbakken race van Breda naar Nice. Oh gosh. En dat onder de namen De Vlompkes en Sandra en Linda steen je nou. En je mijn auto stier op parkeerterrein en ben we van tevoren. Vaart deze huis jullie alleen West. En voor straks internet plakken we alles alleen bij. Ik meestal voor de maar wat is er voor race? Nou, het is een hele leuke race. Het klinkt inderdaad een beetje eng. Onderwijs met een rammelbak. Met een hele oude rammelbak. En nou ja, technisch zijn we niet. Maar er lopen wel heel veel mannen rond die ook in zo'n rammelbak rijden. Dus dat zal wel goed komen. Hoe ben je met erbij gekomen om deze race te doen? Ik heb Flint hier meegedaan, met mijn broer. En dat leek me wel heel leuk om nog een keer te doen. En ik denk van, nou, dan vreeg ik eens even een vriendin mee.
Dus dan ben wij daarmee bezig. Wat maakt het is een race zo bijzonder? Nou. Ik ben wel meer van die racen, hè? Ja, de herst ik inderdaad de garbage race bijvoorbeeld. Daar doen volle meer auto's aan mooi. Dit is een wat lietsere ploeg. Er steert elke jongen op een oren camping. En het is echt dat vriendschappelijke mooi met elkaar. Het echt dat samenhorigheidsgevoel was er herst. Mankeert er iets aan in een auto? Er is altijd wel iemand die even een hoorn rikt. En dat is gewoon geweldig. Ja, maar mij zit het toch een beetje zwaar. Maar ik denk, jongen, prachtige auto. Hij is een beetje oud, een beetje op leeftijd. Maar je moet onderwijs wat krijgen, want je maakt helemaal een niche. Ja, zeker. En En als je hem op die camping staat, dan snap ik wel waar. Kan u eens even helpen met sleutel in. Maar hem nog jouw wijs ergens de meeste in. Nee, we hebben een telefoon met een app en daarmee kunnen we de rest oproepen. En dan kikken we even heel zielig. Help! Ja, dan wordt het wel klaar, toch? Oh, hij dat oefenen als zo'n sneusje. Ja, absoluut. Iedere week oefenen we even. Dus de emancipatie is op dit vlak nog even... Absoluut, helemaal ouderwets. Ja, hè? Wat voor auto is het? Een Polo. Oké. Vierwielen. Ja, voor de rest... Fjouwertjel, dat is wel mooi. We weten, we weten waar de olie zit en we weten waar de benzine zit. Nou, dan is het voor ons gewoon gas erop en rijden. Waar hebben dat ding wij eigenlijk? Nou, dat heb jij, hè? Ja, het is mijn auto. Serieus? Ja. Ik dacht binnen wat vrouwen, die had er nog nooit in reden, dat soort verhaal. Maar, Wij ja, hadden even een tweede bakje erbij, omdat mijn man en ik beide wel de autobroeken matten. En toen hij steeds, nou, dan heb ik gewoon even een oud bakje erbij vanuit mijn werk. Ja. En zo kwam ik dit zien. Ik denk, daar kunnen we deze auto wel heel mooi verbroeken. Ja, want het is de rammelbakkenrace. Ja. Ben er dan, voor alles is regels. Is hier ook een regel bij dat je ergens met een auto een voldwaan maakt? Ja, de auto mooi net meer kost je zo'n €150. Okay. En hij moet van voor het jaar 2000 wezen. Ja, ja. Maar dan kijk ik mijn mooie klassieker, mooie T-Ford of zo. Ja, maar die ben meestal wat meer geldburg. Ja, en die nemen ze ook net rammelbak, hè? Dat denk ik dan. Denk ik ervan. Ja. Wist voor te parten of je had ze toch nog even praten, man? Nee, best toch? Ga ervoor. Ja, leuk. Hey, en je maakt een Friese vlag, natuurlijk op dak. Ja, zeker. Wat hebben we er nog meer onder hier? We hebben de hele zijkanten hebben we allemaal in alle vlaggen waar we heen gaan, hebben we die gespoten met leuke goedkope verf. Ja. En dat is het eigenlijk. Om en om rieden, hoe zit dat? Ja, tuurlijk. Ja, leuk man. En het wordt net verneerd een race neemt. Wat is het wedstrijdelement nou? Nou, je moet iedere dag een opdracht doen. Ja. Daarom komen we bij jullie. Want ja, de eerste opdracht van kom in de media. Dus dat nou, bij deze? Dan. Ja, oplost. Ja. Afvinken. Radio, televisie, internet, pleurt nog op internet. We komt al even goed. Oké, dus hoeveel punten heeft nou? Dat weten we nog niet. Okay. Nee. Oh. Ik ben nog net oren die op de televisie west binnen. Nee, nou, bij deze? Bij deze, ja. En de volgende opdracht, daar heb ik geen idee van. Nee, dat krijg je iedere ochtend weer te horen. Dus. Een beetje een botsing of zo, waarin een verkeersspel maar rieden. Ja, je bent ruksie geloof ik. Ja, samen gaat het net, ja. Samen gaat het net. En hoe lang maakt het toch door in? Een week. Een week? Ja. Okay. Ja. En 4 mei op Snijn? Ja, Snijnemorgen, jelwe 8 vertrekken we uit Breda wel. Ja. En dan wat navigeren, of de route echt per kilometer al verslijnen, of heb je nog wat vrijheden? Plaatsen krijg je door en daar moet je langs rijden. Ja. Nou, en dan hopen dat je de camping bereikt. En dan is onderweg ergens. Geweldig. Hoe ben je hem te volgen? Doe je hem nog iets met filmpjes, vlogs, blogs, weet ik veel? Facebook, Team de Vlomkes. Makkelijk zat. Ja, let even zien, die gaat zelfs, ja mooi, die gaat officieel, je bent nummer 104. Ja. De Vlomkes. Ja. Maar de Vlomkes, wist wel hoe we daarom komen dan? Nou, ik geen idee. Oh, nou ja, ik denk dat is juist zo speciaal voor Friesland. Ja. Nou, we hebben een skofje waarom is er een Poolwest. Nee, serieus? Ja. Ik zit te kijken. Nee, dat weet ik. Ik probeer me de Rutte werk niet hier. Nou, Sandra zei ik van, als ze vregen wat budget had, dan zei ze ik gewoon de Friese blomkes. Ik zei, ik vind het prima. Ik zou de Friesen, wat er dan meer Friesen mooi. Ik zou die witte volgens mij wel wat het wel budget. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Ik vind het leuk dat mij nog, we gooien hem in de gaten. De Vlomkes dus uit Friesland. Team 104. Succes alvast, dan hoor je ze op de hechten. Ja. En kom even weer om met alle spannende verhalen. Doe maar. Ja? Zeker. Oké, succes. Applaus! Hoi, ik ga naar Francesco. Waar best, jongen? Ja, je komt eraan. Nee, ja, dat is... Ik ben niet weggelopen. Pak je gitaar, zou ik zeggen? Oh ja, dan pak je direct aan. Ja. Kom maar even mee. Zou die in de drank hebben aan de kant zetten? Zet de koffie maar even neer. Ja, Francesco had spelen op die Frunskipsjan. Geweldige kerel, hij was al vaker west. En Simon Fuik en ik hier zoiets van... of het er al iets met nog maar Francesco uit. Nou, hij weer de eerste Jan, ik bij de laatste Jan. Francesco, we gaan straks even praten over die tour en wat je al hebt gedaan. Maar we hebben net een interview gehad. Dus ik wou eerst jou vragen om eens maar een nummer te gaan spelen. Ja, dat kan. Hoe heet het? Ricordi di Bimbo. En dat gaat over? Of de kinderen
2 kinderen die spelen daar in een weiland in het voorjaar. En daar komen ze met de belofte, maar die belofte komt niet van terecht. Het is te jong, hè? Dus het wordt oud en wordt er niks meer. Francesco! Ricordi poi da bimbo nei prati poi fioriti profumo, farfalle fiori, una l'ho presa io. L'ho donata a te, l'hai lasciata andare, libera volata via, e tu dicevi sempre non sono solo parole, non sono rose che sbocciano, son sentimenti vicini, son storie pure vere. Tenimi la mia mano, stringimi forte al cuore, promessa non lasciarmi, promessa non lasciarmi, non devi lasciarmi mai. Rammento mio d'infanzia, tempi passati, prati ancora fioriti profumo, rammento farfalla mia, con la libera volata via. Chissà, piccoli suoi, oggi felici volano nei cieli, liberi felici volano via. E tu dicevi sempre ecco solo parole, non sono rose che sbocciano, son sentimenti vicini, son storie pure vere. Tienimi la mia mano, stringimi forte al cuore, promessa non lasciarmi, promessa non lasciarmi, non devi lasciarmi mai. Non devi lasciarmi mai. Non devi lasciarmi mai. Non devi lasciarmi mai. Francesco. Juster. En ik is net trouwens die mij dus de Friendskips Tour van Simon Fuik. Hoe was het gisteravond? Ik vond een geweldige avond. Ja? Wat ik heel bijzonder vond van Pieter de Vries. Pieter de Vries heet hij. Ik heb hem gekend van interviews van de televisie. Dat leek me een heel kille man. Ja. Maar het is niet zo. Nee. Het is een heel aardige man. Ja.
heel gevoelig. Zaten gisteren te slikken en ook een beetje tranen in de ogen. En dat vond ik heel bijzonder. Je hebt nog een nummer van hem gespeeld en dat ga je straks nog spelen? Ja, daar ga je straks van hem even spelen, ja. Peter de Vries. Vriendschap, we hadden het straks over. Maar Simon en Francesco. Ik ga naar het duo hier in de hoek. Anis en Mary en Anis. Ja, het is maar net hoe je het wil uitdrukken. Jullie spelen dus vaak met elkaar, al heel lang dus ook. Maar je hebt ook al in andere bands gezeten. Ik heb... Heel veel bands volgens mij. Ja, ik begin met ook met een rock'n'roll band en... Van, 1963 zo'n beetje. En dan salsa band. En, en toen treffen we elkaar. En toen gingen we helemaal de andere kant op. Hoe is het begonnen met de gitaar? Begon het voor jou met de gitaar? Ik was met 6 jaar of 7 jaar was ik al mee begonnen. Akoestische gitaar? Ukulele. Ukulele? Ja, met ukulele. Want gitaar is met duur. Dus, en toen ben we langzamerhand opbouwen. Te gek, man. Nou, nu al heel lang met elkaar aan het musiceren. Welk nummer gaan jullie nu doen? Soudan Samba van Jobim. Live in Noorderwien. En wie er zin had aan dansen, mag allemaal, hè? Ja, die is. Ja. Cameraman, kijk daar eens. Soudan samba, Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Soudan samba, Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. I've already twisted all I can, so please don't fill me thin with calypso and cha-cha-cha. Soudan samba, Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Hey, danse samba, Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Soudan samba, Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Ah, there's a twist, so much amount of breath. So please don't fill it in with calypso and cha-cha-cha. Soudan samba, Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Hey, Soudan samba, Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Ah, there's a twist, so much amount of breath. So please don't make me stiff with calypso and cha-cha-cha. Soudan samba, Soudan samba, vai, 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 vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Soudan samba, Soudan samba, vai. Ah, dank u wel. Het is weer vreemde beetje, maar het weekend vader door. Bij Noord
je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oordeel van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar treffen we weer een heel soort nieuwsgierige mensen, kan ik je me vertellen. Onder oren de man die er nou al klaar voor zitten, ze zijn met hun trein. Daan Slachter, Florian den Hollander en natuurlijk Wiebe Kaspers met zijn trein. Waarom is de groep ek Wiebe. Na je single uit drijf ik gelukkig bij de omroep regelmatig zwart op wit. Het is prachtig, het wordt heerlijk muzikaal in uitpakt. Echt een soort finale. Dus daar ben wij natuurlijk ook altijd beblijd mee. En ik ben blij dat je hem bij eens in de studio hebt, Wiebe. Leuk, welkom. Ja, dat is al wel een skoftlien, hè? Dat is al 2 weken geleden. Ja, toch hem net spelen? Nee, dat klopt. Dan hebben we heel leuk klets. Ja, een gezellig klets. Maar het geeft mij natuurlijk om live muziek spelen. Daar weer achter de vleugel. Florian met de Bleren Forten op zijn eigen kleedje had er weer mee. Nou, hij voelt vertrouwd zo. Ja, zeker. En het is, Florian had iets nice mooi. Dan moesten we straks even bij Shen. Maar die had nou, ik net voor niks Bleren Forten. Wat mooi zien Forten, maar zijn tjen bespiert hij nog een oorinstrument. Mijn hemel. Ja, zeker. Je bent druk, studio. Ja, zeker. We zitten bij Nico Oudhuizen, de drummer van de Kast. Heeft een heel mooi studio in Lauwert. En dat is echt fantastisch. Maar het is een leuk, maar lang proces. Ja. Het is prachtig, altijd dan. Maar het komt in... We zullen het eerst nou al uitgebracht hebben, maar het komt nou in de september uit. En het is een EP of een album? Of? Nee, ja, precies, een album. Wij zijn een conceptalbum. Mijn thema, mijn doorlopend thema. Wat is de redeline? De redeline is liefdesverdriet en de verwerking daarvan. Hij is nog net helemaal aan de kant, hè? Nee, hier is de 2 weken in. Goed zo. Hou vast, want de meisjes zijn alleen maar mooie nummers van die artiesten. Ik ga even naar Florian. Is deze speciaal makker voor mensen met Bleren Fort? Want er zit gele en witte dingetjes op. Ja, het was een resultaat van mijn cursus Creabea. Dat heb je heel goed gedaan. Dat was een lang weekend, zeker. Ja, je weet dat ik op vakantie was en ik had niks te doen op een gegeven moment. Dus ik dacht, ik zet dat een keer in elkaar. Zijn dit hoe noem je die dingen? Ik kan hem nu dus... Ja, ik vind het echt geweldig. We doen er wat lacherig over, maar het is wel... Je hebt er gewoon een aantal toetsen bij. Ja, en nou is de grap dus dat die zo klinkt en die klinkt zo. Ja, ik hoor duidelijk een verschil. Ja, hè? Ja. Ivo, help me even. Ja, is dit creatief of net? Ik jette dat verschil wel, maar ja. Dat is toch maar die primitieve eren, daar staat verschil. Ja, met mijn sleererkens. Heel subtiel verschil in klankwarmte. Ja, ik hoor dat me goed jaren. Ik denk, als het Tien daarop zit, dan doe de bas in de hongen hard, of hoe werkt dat? Soms. Ja. Mooi maar, goed zo. Nou, ik noem het gewoon maar als eerste. My Silent Sea. Ik vind het fantastisch, echt jongens, dat we er weer binnen. Live in Noorderwind, Wiebe. I just want to be alone. I just want to be alone. The more the merrier used to be my chorus line. 3 never was a crowd, now 1 and 1 makes 9. Don't you dive away the team on my side, learn to see when I desire to be free. Oh, stop looking and leave. Oh, I just want to be alone. Just want to be alone. Don't want to sail in the steamboat. I make my own waves too. I don't want to hold your head above the water when I meet you. What to love?
and leave me be. Don't you drive away on the train of my silent sea when I decide to be free. Oh, stop looking and leave me be. Wat een geweldige muzikanten. Florian Daan en natuurlijk Wiebe Kasper-Zels. Oh, heerlijk. Ja, zeker. Ja, het is dit nummer is van ons vorige album. Ja, bloedt er altijd wel in. Tenminste, ik vind het lekker om te spelen. In zo'n piano solo is even de vrijheid nemen. Dus nou ja, dat vind ik leuk. Ik kom zo bij je wel. Afke Nienke, steun en toeverlaat van dit programma. Wat doe je nou? Nou, ik zet even alles kleren voor deze jongens. En waar ben je voor? Nou, die hebben Wiebe nou. Och, hey. Die een drum. Wat doe je dat regelen? Nee, doe toch? Oh! Doe zij de drummers klaar? Ja. Dankjewel. Afke Nienke, dames en heren. Wat ben je voor drummers? Ja, zeker. Nou, we hebben een nieuwe single uit. En bij dit nummer begint het maar een slagwerk. Ja, hoe zou je dat? Echt een hoe zou je iets? Een bataljon? Ja? Slagwerk. Ik vind het best. Ja, zeker. En we hebben al je slagwerkers. Daan, die heeft al je contacten. En Mr. Shen, wat hier al je. Dat fantastisch. In alle leeftijden, in alle soorten en maten. Mooi, hè? Ga zitten. Ik zal even een rondje maken. Want hoe hiest u? Dien. Let even jaren was toen kerst. Ah, wauw. En hoe is het? Timo. En doe maar eens. Even lawaai. Ja. Hoi. Hoi. En hoe is het? Hielke. En doe maar eens. Precies. Dit soort lawaai en doe. En hoe is het? Eden. Hoi. Ja, maar ik ben Jan Bouke. Dat is mooi. En slagers? Top. En doe is het? Sanne. Er is een enige dame in het gezelschap. Ja. Stoer. Love it. Doe maar. Ja, doe. Ik ben Rinnet. En doe slagstek. Ja. Mooi. En doe? Ime. Ime. Let eens even jaren. En al je takkelijk even. I love it. Ladies and gentlemen. I love it. Goed zo. Zwart-wit dus. Zwart-wit en ja, dat is, ik was een verskoerde verwerking van liefdesverdriet en hier staat wat boosheid in, dus dat hebben we dus mooi om. Smit de Trut, live Noorderwind. Binnen Grutskop, mijn complete groep drummers hier dus. En Wiebe, zwart-wit, live in Noorderwind dus. En op slag wie ik verblienen, droeg
het ritste rit vloeien. Blijf ik je niet verliezen, waren wij daar in geheel. We leenden ons letters, we zetten ons zin, we joegen ons wat, ze stieren zwart op wit. Oh, wat dat er deer, op back there nooit nog, op eeuwig riemen wij. Wij riemen om de eindtocht, wij riemen meer voorbij. We leenden ons letters, we zetten ons zin, we joegen ons woorden, ze stieren zwart op wit, maar die stiel blik vechtje, net meer als een merken voor mij luidt sletten die verhaal. En ik viel het hart verwien, en ik slag het stiekem hier, en ik blijf je terug toe zijn lege zielen. Maar vertelt mij wat ik ben. Super. Wiebe, mij de nieuwe single Zwarte Beats. En in dit geval mij een hele groep prachtige drummers. Is dit een drumgroep, een drumsqualle? Hoe zit het eigenlijk? Ja, ik ben een peerleerling van mij Ja. en een peerleerling van Eden. Ja. En ja, dat... Jij hem letterlijk optrommelen dus. Ja, sowieso. Ja, we hebben een snare-drummers nodig. En ik denk, als ik ze even meenemen kan, dan neem ik ze gewoon maar. Dat vind ik fantastisch. Dit is weer fantastisch, jongens. Nou, je bent high-fived om het leven. Jongens, en één dame, dank je wel. Fantastisch. Hang around, zoek ze. Maar applaus voor hemzelf. Wow. Ja. Super, super, super. Wiebe, dit is te gek, man. Ja, fantastisch. Ja. Dat uit jou zo'n lekker gevoel. Ja. Oh, heerlijk, heerlijk. Goed, jongen. We komen straks weer bij je waarom. Kom eerst maar even bij. Dankjewel, jongens. Je mij het spul lekker kleerzetten. Bel zitten. Oproem je, weet ik veel. Wat ik nog een keer neem. Mary en Anies. Maken jullie ook nog plannen om studio's in te gaan en dat soort dingen? Of is het gewoon heel veel lekker optreden met z'n tweetjes? Ja, gewoon lekker optreden. En we doen heel veel bij onszelf in de kamer. Neemt Anies alles op. We hebben maar 15 cd's gemaakt. Ja. Gewoon voor het nageslacht. Hè? Geweldig toch? Ja. Ja. En plannen voor een nieuwe? Plannen voor een nieuwe cd? Oh, dat weet ik niet. Nummers zat. Jullie doen nog één nummer. Welke? Ja. Just one of those things. Mary en Anies live in Noorderwien.
Lukt het dan niet? It was just one of those things, just one of those crazy flings, one of those bells that now and then rings. Oh, just one of those things. It was just one of those nights, just one of those fabulous flights, a trip to the moon on gossamer wings. Oh, just one of those things. If we thought of it, about the end of it, when we start painting the town, if ever been aware that our love affair was too hot not to cool down. So goodbye, dear, goodbye and amen. He's hoping we meet now and then. It was great fun, but it was just one of those things. Yeah! Yeah. If we thought a bit about the end of it, when we start painting the town, we've ever been aware that our love affair was too hot not to cool down. It was just one of those things, just one of those crazy flings, one of those bells that now and then rings. Oh, just one of those things. It was just one of those nights, just one of those fabulous flights, a trip to the moon on gossamer wings. Oh, just one of those things. If we thought of it, about the end of it, when we start painting the town, we've ever been aware that our love affair was too hot not to cool down.
So goodbye dear, goodbye and amen. He is hoping we meet now and then. It was great fun, but it was just one of those things. Those things. Yeah! Fantastisch. Dankjewel. Geweldig. Mary Veldkamp en Anis Latoumalissa. Met je beiden spelen ze dus een protte al heel lang trouwens. Het was mij een waar genoegen om jullie te gast te hebben. Dank jullie wel. Graag gedaan. Hè? Zullen we het tot de volgende keer zeggen? Heel graag. Ja. Dank je, dank je. Hartstikke mooi. Ik ga even naar de bar. Ivo, de bestaan aan de beurt, want dames gaan voor. Wendy Posma. En Wendy Posma, ja, die had een bijzonder verhaal, want het is een soort gearworking op muzikaal met mij. Ja, ze vertelt het zelf maar even. Want komende snijn in de harmonie ben er 12 voorstellingen. Ja. Even heel concreet horen. Maar we gaan door. Nou, we hebben een hele grote musical. En dat doet mooi Braasband Pro Regen. En daar doen 30 banden mooi, 4 acteurs. En mooi met koor maken we een heel groot project. Wat is het verhaal? Nou, het gaat door 2 componisten, dus 2 mensen die muziek schreeuwen. En die gaan naar de wedstrijd en die willen beide de hoofdcomponist worden van de harmonie. In dit geval. En ja, dat gaat natuurlijk net helemaal zonder slag of stoot. Dus het is echt een hele hilarische show. En ze hadden ik pittig, want het is op alle fronten wordt er gearwork, hè? Klopt, ja. Ja, de muziek is ik op maat voor iedereen, dus het is een heel goed orkest. Dus voor hun is het, nou dat speel ik dan zelf ook mooi, maar is moeilijk genoeg. En ze heeft iedereen zijn eigen ding. En de band ben al aan het repeteren van januari. Dus, en nu komt alles bij elkaar. Ja. Heftig. Hij maar een vaststelling neer, ja toch? Ja, Jervingen. Hoe ging dat? Ja, fantastisch. Ja, die echt geweldig. Helemaal uitverkocht. Dus ja, echt heel erg leuk. En ja, alles komt dan bij elkaar. Iedereen repeteert apart. En dan wordt het een grote, machtig mooie voorstelling. Ja. Muzikanten dus erbij en een complete orkest eigenlijk. Maar de band, hoeveel banden er mee? 30 band. Jeetje. Ja, ja, al van de basisscholen. En nou, dat is echt fantastisch om te zien. Hoe al die band aan groeien. Hè. Ze doen ze en ze zongen. En ze, ja, het is echt heel erg leuk. En toneelspelen. Ja. Is de eerste keer dat je met ze oppakt, hè? Nou, ik heb Saartelien eenzelfde soort programma maken. En maar dus in hetzelfde concept. Alleen nog, ja, het verhaal is nou totaal anders als toen. Maar wel, ik vind het gewoon heel belangrijk dat band mooi us alle jaar een grote show maatje, zeg maar. Hè, dat wat machinaal. Het beleven, leef eerlijk weer. Ja, ja, zo is het. Ja. Hoe laat? Want er komen 12 voorstellingen snijden. Ja, 3 uur middags en zo'n uur jongs. In de harmonie? Ja, en de band ben oren is vrij. Dus als je komen, hè? Ja. Net stenen met hinnen. Ben je van tevoren een kaart te krijgen, maar mensen gewoon komen snijden? Ja, de is kaartverkoop. En kaartverkoop, apenstaartje, stichting naranteconcerten.nl. Dat is heel lang wordt. En onder sale ben ik kaarten te krijgen. Ja. 12 voorstellingen, heel bijzonder. Band, maar ik volwassenen, machinaal, met z'n drieën. Grut, feest van. Zit ik nog een beetje street in dus, want ja, waar wordt het? Maar dat kunnen we nog net verklappen natuurlijk. Nee, ik kan nog niks voor zeggen. Nee, en nee, alleen maar hartstikke leuk. Ja. Zo gepasseerd oorzaak van de harmonie. Dank u wel, succes. We waren te verstaan en daarna kwam er ineens een tune in. Maar dat geeft niks. Ga verder. Tuurlijk, maar ik zal even heel kort over Aram. Hij was 14, uit Armenië naar Nederland gevlucht met zijn vader, moeder en zijn broertje. Nu 11 jaar verder, een geweldige burger geworden die alleen maar goed werk doet voor ouderen vandaag, voor jonge mensen, et cetera, et cetera. Prachtig Nederlands spreekt. Na 11 jaar en nog steeds in afwachting van een beslissing of hij hier mag blijven in Nederland of niet. Door dat kinderpardon een nieuwe kans. Voor 23 mei hoort je het. En elke keer als je zo'n verhaal hoort en na 11 jaar Nederland, met alles wat hij heeft gedaan, de gedachte dat hij teruggestuurd zou kunnen worden, vind ik echt onverdraaglijk. Dus in die hele vriendschap, Aram is er absoluut onderdeel van geworden. En Aram die gaat nog heel ver hier mooi leven in Nederland. 100%. Hoe is het met jou? Ja, gaat door. Ja, zo te horen, spannende tijden heel dus. Spannend, ja, heel spannend. Het is echt moordend, die spanning. Ik kijk elke dag naar mijn mail 1000 keer. En ja, Afwachten. Echt machteloos, ja. Afwachten. Het systeem. Het systeem. En dat is meestal geen goede vriend. Nee, zeker niet. Nee. Maar in Simon een hele goede vriend getroffen dus. Zeker, ja, echt wel. Ja. Mooi man. Ja. Blijf lekker hangen jongens. Ja, ik snap je gevoel. Wat moet je... Ja, ik heb er een heel goed gevoel van. Ja, maar dat systeem bepaalt voor jou of straks misschien... We gaan dat met z'n allen roggelen. Wij zijn sterker dan het systeem. Kom op zeg, we hebben het over vriendschap. Hey. Deal. Nou, over vriendschap gesproken. Ik ga weer naar Francesco. Want Francesca, wat ik zei ze? Ja, Francesco. Francesco. Francesca is een vrouwelijke naam, hè? Vertel even, Peter R. de Vries zat gisteravond in Amsterdam op de afsluitende avond.
En dan ga je nummer spelen. Wat gebeurt er dan? Nou, hij was heel geëmotioneerd voor de tijd ook. Ik had verwacht dat hij heel hard en kerel en ook gevoelloos was. Maar hij begon op dat moment ook te slikken en een beetje tranen. En, heel geëmotioneerd iemand. Het is een heel gevoelig man. Is een goeie man. Ik had het anders verwacht. Jij gaat het nummer doen? Ja. Hoe heet het? Het is Da Bimbi Sempre. En dan gaat het over? Het gaat over een jongen, een vriend, een goede vriend. Het terechtgekomen is in de onderwereld. En een vriend heeft hem geprobeerd te helpen, maar is niet gelukt. Ik zeg, dat is mijn leven. Hoef mij niet te veranderen. Ik heb heel veel bloed in de hand. Dat kan niet anders. Het is dat gaat over hem. Francesco, live in Noorderwien. En dit weer het nummer wat hij eerst te spelen. Da bimbi sempre paese strano da bimbi sempre paese strano dove la gente passa non ti guarda non si ferma mai noi due felici insieme in mezzo a tanti noi due felici insieme in mezzo a tanti senza capire, senza pensare a chi ti stava accanto. Ancora quella stella caduta in mare ricorda ancora quella stella caduta in mare noi due felici insieme non si pensava dove la gente strana passa e non ti guarda non si ferma mai non potrò mai capire paese mio strano non potrò mai capire paese mio strano se potessi chiamare quella stella cadente chiederei
conosci il mistero, mia stella cadente non sei più ardente. Ricordati ancora quella stella caduta in mare. Ricordati ancora quella stella caduta in mare. Noi due felici insieme, non si pensava. Oh, la gente strana passa e non ti guarda, non si ferma mai. Ricordati ancora quella stella caduta in mare. Ricordati ancora quella stella caduta in mare. Noi due felici insieme, non si pensava. Dove la gente strana passa e passa e non ti guarda, non si ferma mai. Prachtig. Dankjewel, Francesco. Wat is er, jongen? Wat is er? Prima. Nee, je staat een beetje bij te shaken. Nou, kijk, nou, zijn geen dames meer, is dit het publiek? Ja, hartstikke leuke dames hier. Dan ga je maar mooi in het publiek zitten. Nee, Evo, straks. Doe. Ik ga eerst even naar 2 hooggewaardeerde gasten. En ik kies met je beiden in deze combinatie. Je net verwacht. Het is voor mij een feestje. Je hoort sowieso het hele programma. Leonard Fort. En toen neemt samen grote vriend Tim Berkenholz mee. Wat leuk. Jazeker. Ja. Ik zou eerst inderdaad met mijn wederhelft Bakker komen. Ja, maar die bellen me juist Janne vrij let nog. Ik ga een spoedklus op Aruba. Ja, en helaas niet voor Baker en Ford. Dat zou ik zeggen, we hebben best net mee. Dat had mooi geweest, maar nee, het was iets anders. Nee. En dan komt Timtje en Tim. Leuk dat je er bent, welkom. Ja, hey, leuk dat ik er weer ben. Electric Hollers, maar zie je wat ik met Ralf de Jong product spelen of net? Ja, klopt. Ja. Ik mag soms met hem meespelen. Ja. Het gaat goed hè, met je Electric Hollers? Ja, zeker, zeker. En met jou als muzikant. En Leonard, vertel even, ja, mijn Harm Bakker, maar je hoort dus met Tim. Beetje old school blues hè? Ja, zeker. Ja, zeker. Tim is ook de enige die ik ken die echt een beetje die oude stijl speelt. Ja. Dus ik denk... ja, ik vraag hem gewoon even mee. Ja, we hebben 1 keer eerder samen gespeeld in Snake. Ja. En kijken, dit is nu voor de 2e keer. Welke nummers ga je spelen? Eerst is Kansas City. De studio is volledig van jullie. Dames en heren, Laird en Tim, live in Noorderwien. Going to Kansas City, Kansas City, here I come. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. They got some crazy little women, I'm going to get me one. I'll be standing on the corner of 12th Street and Vine. I'll be standing on the corner of 12th Street and Vine. With my Kansas City baby, a bottle of Kansas City wine. Well, I might take a train, I might take a plane. If I have to walk, I'll be going just the same. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. They got some crazy little women, I'm going to get me one.
Kansas City, Kansas City, here I come. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. They got some pretty little women there, and I'm gonna grab me one. Well, I might take a train, I might take a plane, but if I have to walk, I get that just the same. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. There's some pretty little women there, and I'm gonna give me one. Pick that guitar. Kansas City, here I come. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. They got some crazy little women, I'm going to give me one. Anytime, babe, I get you off my mind. Little by little, watch my love slow down. Oh, whoa, whoa, baby, you know what it means to be alone. Today you're laughing, baby, tomorrow you may be crying. You live for the day, you go out on your own. You got a little child now, should try making a home. Whoa, whoa, baby, know what it means to be alone. Today you're laughing, baby, tomorrow you may be crying. They say every dog has its day. Little dog's the one that fades away. Whoa, baby, you know what it means to be alone. Today you're laughing, baby, tomorrow you may be crying. For the day you go out on your own. You got a little child, man, ought to make a home. Oh, baby, you know what it means to be alone. Today you're laughing, baby, tomorrow you may be crying.
Wauw. Asus. Dus het is bij de heer nog een noemer. Jongens, chill even. Lekker. Heel erg lekker zelfs dit. Tim en Leonard. Maar Wiebe en de hele band is direct nog geleerd. Dus die keer weer. En dan komen we daarna nog voor je lijst nummer nog één bij hem. Waarom? Er moet er even wat scout worden hier in mijn monitoren. Ach, that's the way it goes. Ken ik mooi naar Florian daar. Hey, de komende dagen, weekend dus vooral studio en nog eens een keer studio? Ja, vanavond eerst nog even spelen. Ja. Waar? In Zeeland. Zeeland? Ja. Dus we moeten zo ook gelijk weg. Ja. En dan zijn we eigenlijk al te laat. Ja. Oh jee. Rock and roll. Ja, dat hoort erbij. Ja, hoe laat moet je hem daar wezen? Nou, als het even mee zit, 6 uur. Maar dat gaan we niet halen. Nee. Ben je er klaar voor? Maar was ik al mogelijk je laatste nummer jaren? Yes. Welke is het? Hoe heet het? Wiebe! Often as the sun has shone, we have walked here Monastery Road, and I can't imagine where to need to devote a song to their streets. But when you grab my hand with gentle force, I softly cry inside. Oh, I close my eyes and I whisper still, Lord, let this last on and on and on and on. Often amazed by your wonderful ways to enchant the most ordinary day. Oh, and to make the angels sing their songs of floating on the street road. Oh, I close my eyes and I whisper still, Lord, let this last. With gentle force, I softly cry inside. Oh, I close my eyes and I whisper still, Lord, let this last on and on. And on and on and on. Lord, let this last on and Dankjewel. Wiebe, jongens, dankjewel. Met je trein op naar Zeel. Rief voorzichtig. En tot de volgende keer. Maar altijd het hele album klaar is. Ivo, heel snel. Wordt nog even reclame, maatje? Willem Kwart, morgen. Alle mensen moeten naar Ljouwert, naar de Prinsentuin. Ze kunnen natuurlijk ook de vrijmerk op. Maar fjouwe bands. Begint om 12 uur. Jake Dogs, Hangouts, Palace of the Queens. En mijn eigen mensen, de Lucky Dolphins. Het is van 12 tot 11 zo'n. En de tagon is natuurlijk gratis. En Sanozendaal zal er een bruidje wezen. Maar het wordt vooral heel erg mooi waar. Negeren we. Dus niet stenen heen. Mooi. Ik ga nog een keer naar de heren. Die prachtige mooie bluesmuziek, meidje. Gelukkig, ook de nieuwe generaties horen dat in ere. We worden even net over al die oren bands voor je maar. Gewoon even over dit project. Want normaal gesproken
gist u de wereld te zien met Harm Bakker met dit verhaal? Ja, dat klopt. Maar niet echt zo cementeerd. Meer met wat akoestische, echt oude, echt jaren 20 dingen. Ja, zo. echt old school shit. Jazeker. Nou, kom maar eens weer om met Harm, wat hij weer weer om is van die mooie snabbel. Ja, ja. Tim, jij drukt met Koningsdag nog of niet? Ja, dat speel ik in Pijnakker. Oké. Dus, Rock'n'rollers. Ja. Wel lekker met Lennart spelen dus. Ja, en vandaag even met Lennart. Ja. Okay. Nog één nummer, welke? Sweet Little Angel. Oké, de studio is all yours! I've got a sweet little angel. I love the way she spreads her wings. I've got a sweet little angel. I love the way she spreads her wings. When she spreads her wings around me, I get joy in everything. I asked my baby for a nickel, and she gave me a $20 bill. I asked my baby for a nickel, and she gave me a $20 bill, y'all. You know, I asked her for a drink of liquor, and she gave me a whiskey still. Hi, Leonard.
my baby should quit me, yeah. I do believe I would die if my angel stopped loving me, yeah. I do believe I would die, and if my angel stopped loving me, then please tell me the reason why.